waarschijnlijk al gemerkt dat een van de muren op de speelplaats is geverfd en bespoten met graffiti. Twee papa's zijn komen helpen om de muur zo mooi te maken, namelijk Geert, de papa van Chiara en Lisa, en Cedar, de papa van Emma en Emma. Sta maar recht als je Geert heeft de muur helemaal afgespoten en proper gemaakt. En Cedar heeft de muur helemaal aangewerkt. Maar dan is er nog iemand die heel hard heeft gewerkt voor de doormaak. Jonathan. Als hij in de zaal is, mag hij rechts staan. Jonathan heeft het landschap op de muur geschilderd en heeft workshops met het 5 mensen leerjaar gedaan. Het 5 mensen leerjaar hebben de bloemen onderaan de muur geschilderd en hij verdient daarom ook dus ook een applaus.